nou bij het scootjesielen in de, waar ben we hier? Grauw. In Grauw, maar je zit nou onder de 10 jaar Grauw. Dit is Glattem officieel. Gwatem, dit is Gwatem en wij praten hier met Wieger. Wieger. En Wieger die regelt even Het verkeer. het verkeer. Er zijn al aardig wat auto's in Wieger. Jazeker, het is mooi druk dit hier. Ja? Ja. En hast u ook een favoriet bij het scootjesielen? Ja, grauw natuurlijk. Du bent van Grauw. Ja, doe het. Maar wist je wel dat de meeste skippen gewoon maken binnen in Drachten? Ja, dat weet ik. Dus, ik kom uit Drachten, dus ik kan gewoon vooral hier wezen. Ja, dat is weer. Maar doe best van Grauw. Ja, ik kom uit grauw, dus dan ben je ook van grauw. En lees eens een beetje goed met de bemanning. Ja, dat is altijd al wat. Nou, hey, ik wens je daar nog, ik hoop je dat er nog meer komen. Ja, hoop ik ook. Dan blijf je even lekker bezig. Afsluiten. Ja. Hey, een fijne scootje daar, hè? Ja. Ik wil je bijna omrijden, Hoi!